Mogen we je ook even storen? Ja, best. Wordt eigenlijk wel weg. Ja, maar wie ook? We zien ook super pleiten. Er staat slenter op het bordje. Ja. Hi, ik ben Bas. L1 onderweg. Nee, ik wacht wel even. Palm. Palm. Ja. Is dat de voornaam of de achternaam? Voornaam, ja. Palm met de voornaam. Ja. P-A-L-M. Ja. Dat is bijzonder. Ja. Wat hadden papa en mam er voor een gedachte bij? Dat kind van de Evergroot-opa, volgens mij. Echt hoor? De Palmatius. Dus Was dat een heilige of zo, Palmatius? geen idee, ik denk het niet. Niet zo virus. Als ze nodig zelf kieks. Ja. Het gaat van hun weg, het nee. Hey, en het slenter wat door op de bord staat, Ja, dat is van mijn opa. Hij is het slenter met de achternaam. Ja, de familie. is dat ook de opa Palm dan? Nee, dat is. Ja, dat is Harry, maar dat is volgens mij Walder. Kleinzoon van hem of zo, ja, geen idee eigenlijk. Oké. Maar dat was dus de achternaam van opa? Dat is de achternaam van mijn opa, ja. Oké. Is dat ook die achternaam? Nee. Oké. Ja, hij is Lemlijn. Sorry? Lemlijn. Lemlijn. Palm Lemlijn. Wauw, dat zal ze wel druk moeten spellen, of niet? Ja, vooral met Palm kan in de Rijn wonen. Hé, maar wat een schitterend plekje Ja. is dit. Ja, zeker. Dus dat is al heel lang in de familie. Dit valt met, dus met de ruiverkaveling is de, eerst houden ze ergens een andere stukje, maar de ruiverkaveling is dat nu, het zit er die zo'n 80 jaar, geen idee. Oké. Maar zo oud is dus het burgje. Nee, dat is van een kamperen een paar jaar terug, een jaar of 10, dus dat valt nog met. Oké. Hey, en de worst aan het werk. Ja, ik ga nog het houden oplaaien. En ik zie door een, ja wat is het, een hutje? Ja, een oude carnavalswagen. Ik dacht dat het een soort van, je had zo'n ding, een hoogzits of zoiets was. Wat was het wild van? Nee, voor jagen niet. Een carnavalswagen. Daar ben ik zelf mee door de nacht gegaan. Ja. Hoe lang Ja, geleden? vorig jaar? Nee, vorig jaar hebben we gedaan als stuurtruc, een jaar of ver. Dat is nog recent. Ja. Ja, is redelijk begeleid. Maar goed, ja. Af en toe met rond te trekken is leuk. Wat was het onderwerp? Ja, met après-ski. Ik weet het niet. Dat is natuurlijk stevig ingenomen toen ook. Deze, ja, het Dus het is een beetje vervaagd allemaal. ja, en ik heb er nou over van gedaan, anders is... Ja, geen idee wat het was. Met corona heeft er nog eens gebruikt inderdaad. Hé, maar daar stiet hij van alle handen fruit. Ja. Dus ze er ook wat mee? Het ligt eraan. Af en toe mag vergeet het jam ervan, maar meestal is het goed voor de vogels en voor de dieren. En BSB maken er jam van? Ja, de kleinkinderen en de kinderen van Europa. Dus, Oké. Als het trouwens een keer met de opa wil kan, dan kan ik hem ook bellen, dan vind ik dat misschien leuk. Oh, opa is gewoon nog onder ons. Jazeker, Ja? zeker. Ja, dat is die wijk. Ik ging even gauw het hout halen. Oké, nou maar dan komt ze dan al heel lang. Nou ja, helemaal toe wel eigenlijk. Opa noemde ik ook wel eens mee hier naartoe. Ja, houtvliet en dan dus, een houtkachel. Moet je even kijken? Dat is wel, ja. Want dan is ik kom wat hout oplaaien. Waar is het voor nodig? Waar is het voor gebroken? Een zoldertje maken, een beetje plant. Best ik zo'n handige Harry. Ja. Best een tummerman. Ja. Ah, kijk! Dus dat is die beroep? Ja, ondertussen is er meer werkvoorbereider. Maar ik ben timmerman van opleiding. Ah, kijk. Dat is niet ganz netjes, maar goed. Ja, nou ja, hoe eens. We zitten hier midden in de bush. Ah ja. Daar hoef je er toch niet op te letten. Maar heb je de carnavalswagen ook hier gebouwd toen? Nee, dat was bij UCM. Maar dat is al iets truc. En dat heb je toen met de vriendengroep gedaan of zo? De carnavalsgroep? Met de familie. Met de familie? Ja. Ja. Oh, dat is wel leuk als je met de familie mee dus aan de Ja, optocht. elk jaar. Dus familie en met de vriendengroep, 2 wagens.
Als één groep? Als één giel? Nee, twee verschillende. Hè. Dat is een twee verschillende groepen. Wow, dus er moest eigenlijk een beetje op 2 fronten dan meewerken? Ja, nou ja, voor een jaar. Dat denk ik. En in welk dorp? Meer. In Meer. Heb je ook namen voor de verschillende groepen? Wie noemt de vriendengroep zich? Als je ook moet inschrijven voor de optocht? Zeven de Rekelen. We waren een paar jaar niet meer met gelopen, maar goed. De Rekelen? Ja. Wat betekent dat, Rekelen? Geen idee. Is dat een beetje Hoe jong of gaat? Ja, Badraaf en Ja. Maastricht. Oké. En wie lang bestaat je al? De groep is opgericht in 2015, maar zo al vanaf 2012 voor en vooral gaat dan Kloemelen. Dus, nou dat. Maar de laatste jaar heeft er niks meer gedaan. Dus Want? ja, ik kreeg het niet meer bij hen, studeren en al. Dus Vriendinnetjes en zo? ja, ook, maar vooral studie. Dan heb je geen tijd meer. Wist je al vrij snel dat je iets met Holtwoes gaan doen? Ja, ik ben helemaal toevallig aan het Kloemelen geweest, maar ik kom pas sinds het middelbaar. Toen dacht ik van ja, nu wil ik toch wel even dit kan doen. En sindsdien nog immer dat blijven doen. Wat duidt een werkvoorbereider? Ik maak eigenlijk alle tekeningen, opmetingen, calculaties, CNC-programma's, eigenlijk alles wat voor het maken zelf. Wat is CNC? Computergestuurde, wat is dat? Computergestuurde frijs. Oké. Dus je kunt ze vormpjes mee doet frijzen of kasten het maken of ja. Maar dit eigenlijk alles vorig. Dat alles voor. Dat neemt tegen het werk goed hand eigenlijk. Ja. Maar dan ben je eigenlijk een beetje wat verder van het werken echt met die hand afgekomen. Ja, maar daarom ben ik hier aan het kloemelen. Moet er wel een beetje erin houden natuurlijk. Missen dat niet? Jawel. Nee, zo af en toe op een zaterdag ga dingetjes maken, dat hou ik wel helemaal erin. Oké. Ja. En duist dat dan voor zichzelf of duist dat voor vrienden? Nee, gewoon vriend, familie, bekenden. Gewoon het kloemelen en dan niet te veel. Was ze nou bij de tandjes doen? Ja. Wat ging zo met een zolderke? Zulderke maken, ja. Een zolderke? Ja. Dus gewoon, ja, die zijn nog in het verbouwen, dus maar een nieuw vluurtje erin komen en dan houden ze het wel nodig. Ja, dan bellen ze Palm. Ja. Hey, wat vindt ze verder nog leuk om te doen? Heb ze een vriendin? Nee, ja. Snap gewoon, hè. Toch? Ja, zeker. Hé, maar dat is, man, dat is toch niet meer te betalen tegenwoordig op stapgrond? Nee. Dus wie pakt ze dat aan? Ja, geen idee. Stiefje moe van je. Nee, Ergens indrinken? ja, meestal gewoon een van de vrienden gaat indrinken en dan op stap. Ja. Kijken hoe we goed komen. Café? Festivalletje? Ja, nee, festival ben je zo van. Meestal een streek, ze gaat in een koffie en dan gaat dansen of zo. Oké. Van alles gaat. Maar dan gewoon een avond heim zitten is ook wel goed. Hè. Komen op de leeftijd dat prima is. Oké. Wie oud ben je? Ik ben dan nu 23. 23. Dus dan ben je al in iets rustiger vaarwater. Oh, iets. Iets. Woensdag gewoon toes? Nog wel, ja. Oeh, dat klinkt als ik heb plannen om een keer... Nee, ik kom juist terug van mijn studie, dus het beste die vrijheid een beetje gewend. Dan wil ze toch wel gaat op zichzelf als het kan. Maar dat doe ik nog wel even. Ja, want hoe moesten dan in godsnaam starters en zo? Dat is hier niet te betalen. Dus jammer, maar dat is hier in de buurt is niks te betalen. En wat is dan die plan? Een paar jaar hem blijven. Kijken wat verdient. Sparen? Ja. In de hoop dat ze misschien over een gasjaren iets kan kopen. Er zit niet veel anders op, hè. Dat is toch bizar, Ja. eigenlijk? Ja, schandalig, maar goed. Er is verder niks aan, hè. En in Meer is denk ik hetzelfde als in bijna alle andere dorpen. Er kun bijna niks vrij, er wordt niks gebouwd. Ja, en anders is er het frieken best veel te duur, hè. Dus kom alleen maar liever een boete meer kunnen dat betalen. Ja. Beetje jammer. En papa en mam hebben die een beetje plek? Ja, op zich wel, ja. Oké. Ja. Dus daar is niet veel last van die elders?
vol met. Klieren met leven. Ja, zij hebben ook al geleerd om met echt te leven. Ja, Dus zeker. ja, geven en nemen. Zeker. Maar best wel blij met die elders. Zeker. Ik heb niks te klagen. En zo, broers en zussen? Ik heb we zijn met 6 kinderen. Dus. 6 kinderen, dus met z'n 8. Ja. Wow, en ik mag vragen of je een groot huis hebt, maar dat is dus... Dat Oké. zit wel niet voor, ja. Oké. En zien ze nog allemaal thuis? De meeste wel. Ja, 2 studeren nu. Dus die hebben een kamer in Dalen van Gent. En de rest die zit nog heim, ja. Dan begreep ik ook wel dat ze met het gezin al een carnavalsgroep heeft, ja. Ja. Leuk man, gezellig. Zeker. Dus komende vastelovend ziet je weer met het ganse gezin Waarschijnlijk wel, ja. chic. Leuk. Hey, bedankt voor het preutje.